Nee. Zijn niet. Ik had echt elke rondje gewoon weer zo'n sneller voorbij. Maar ik had bij het einde eindelijk een supergoed rondje. En ik was het vlag. Ja, ik had aan het begin had ik het wel goed. Wil jij ons aan het begin niet bijhouden? Jawel. Maar toen kwam er opeens zo'n rare gast en die duwde hem zo vol binnendoor. En toen ging hij de hele tijd zo net gas geven dat ik hem net niet voorbij kon. Ja, mijn einde was wel kut. Ik wil weten of ik bij Fiede wegreed. Ik denk het wel. Volgens mij niet hoor. Ja, maar ik weet het zeker, ik reed heel ver achter jullie. Maar hij heeft gewoon echt, hij heeft me namelijk gewoon niet ingehaald. En als hij namelijk echt continu achter mij blijft rijden, dan snap ik hem niet. Ja, die haalde hem in op weg. Pap, het is wel sneller met die uitlaat zo. Ja, sneller? Ja, ik kon nu naast hem komen. Oké. Okay. Oh, Henk. Had ik eindelijk echt een supergoed rondje. Ja. En toen werd ik zo echt zo net voor de laatste bocht afgevlagd. Ja, dat ging goed, ik zag het. Dat is echt irritant. Nee. Maar waarom heb je niet even iets eerder een keer laten terugzakken? Om te kijken wat je met hem een keer kon doen. Oké, ik denk dat ik wat gevonden heb wat er bij jou wat gebeurt. Jij rijdt iets aan de grond en ik weet niet wat het is. Een stepje. Of je tenen. Ik hoor steeds opeens, hoor ik, in een bocht, kijk naar de teensliders. Die andere. Zie je? Maar die had ik al heel erg gesleten. Ja, dat snap ik. Maar ik merk dus in sommige bochten, in die bocht zeg maar aan het einde van de trippel die naar rechts, hoor ik opeens midden in de bocht. Dus dan is dat denk ik, zijn het je tenen. Maar ik denk niet dat meteen dit zijn iets van de. Ik zou niet weten wat het dan zou moeten zijn. Ja, ja. Ik zie niks aan de. Hoe waren de banden? Weet je. Ja, gooi dit. Ja. Want het is ook in die lange naar links, zeg maar, waar je er straks aan moeite had. Stuiteren was ook een stuk beter. Nou, ik hoor wat in die bocht hoor ik opeens, dan lijkt het alsof hij iets anders aan de grond rijdt. Normaliter zou je dat dan moeten zien.